De hitte in ons land houdt de man van bouwbedrijf Cotanus uit Kolmersweg net zin. Het werkje tro, maar wel met passende oplossingen. In de jaren hebben we wel uit te horen, maar van eens wel dat het goed warm wordt de laatste paar weken. Maar we zijn van een moment weer jaren begonnen. En dan kunnen we vanmiddag een beetje erop houden. Maar ja, dan wat mijn collega die zei ook al van Joodse dan we houden de warmste tieren al gewoon. Maar ja, het is dan wel mooi dat je al in wat jaren kunnen beginnen. Vooral dan kun je hem aansteken nog even beneden gaan. Net sinds steen dat we de werkjen is het nevens de bouwvakkers wichtig om rekening te houden met de hege temperaturen. Ik denk we zetten gewoon goed erop en wat water drinken en alles. En een beetje rustig aan. Maar ja, we hadden maandag wel een goed plan gas zetten, dus dan kunnen we een beetje rustig rond met deze hitte, want die moet echt op jezelf kunnen passen. Het is zijn bloot zwitten, Joet. Daar komt ek Jordi net onderuit. Het is misschien ook wel een beetje, maar ja, we zijn goed bezig, dus dan begint het zwetten echt wel aardig gauw. Hè?